hebben buitgemaakt, is nog onduidelijk. GroenLinks en PvdA zeggen dat ze na de Tweede Kamerverkiezingen volgend jaar maart alleen samen in een nieuw kabinet willen. GroenLinks-leider Klaver hoopt zo beter zijn plannen uit te kunnen voeren. We willen een linksmotorblok. En dat betekent dat je dan met meerdere partijen, met de linkse partijen zou moeten doen. Maar ja, de Partij van de Arbeid en GroenLinks is dan een hele logische combinatie. De linkse oppositiepartijen zijn waarschijnlijk belangrijk voor de formatie van het nieuwe kabinet. In de peilingen staan ze nu samen op zo'n 30 zetels. Ook willen de GroenLinks en PvdA graag de SP bij hun samenwerking betrekken. Het weer nog, vooral in het zuiden blijft het de mist lang hangen. Daar wordt het hooguit 8 graden. Op andere plekken schijnt de zon geregeld bij een graad of 11. Morgen breekt bijna overal de zon door en dan is het opnieuw zo'n 11 graden. Dit was het NWS Journaal. Zo deed bij Radio Noord verder met Edwin op Noord. Ik zag je man